Oorloeren, voordat de eerste training van Feyenoord uit aanzet, is het al behoorlijk druk bij Stadion de Kuip. Duizenden mensen zie je een plak op daarvoor speciaal bouwde tribunes. Wel opmerkelijk is trouwens dit spandoek wat achter een van de goals hingt. Een Feyenoord Bulldog die trainer Gert-Jan Verbeek in Heerenveen nu knock-out slacht. Is dat dan de eerste kritiek op het adres van de nieuwe Feyenoord-trainer? Je vreet je het hoor en we komen er onder een van deze reportage op weg waarom. Zo'n de massale opkomst bij deze eerste training binnen de verwachtings van het nieuwe seizoen heeg en liekt het vertrouwen in de nieuwe trainer en Grut. Ja, goede training. Ik denk dat hij Feyenoord wel bovenaan kan krijgen. Dus ja, voor mijn part worden we kampioen gewoon. Ja, ik heb gehoord dat hij 9 uur 's ochtends bij de club is en 9 uur 's avonds weer vertrekt. Dus geen vrouw, geen kinderen. Dus dat is mooi. Goeie zaak. Ja, volledig aan de club gewijd. Dus dat gaat wel goed komen, denk ik. Olvoeren, dan is het moment waar het elke nie van kaam is. De confetti gaat de loft in en Verbeek en zijn spelers betreden onder grut kabaal het trainingsveld. We hebben dan om 11 uur naar buiten stappen en zorgen dat die tribunes helemaal vol zitten. Want het weer al een rare gewaarwording dat ze juist er allemaal tribunes bouwen. Ik denk, wat doen ze nou? Ja, anders kunnen we de mensen niet kwijt, want dan kunnen we misschien wel 10.000 mensen ophouden. Nou ja, dan kom je het veld op met allemaal snippers en slingers en vuurwerk en allerlei mensen te zingen en te klappen. Dat is ongeveldig, dat is overweldigend, dat is ongelooflijk. Voor een trainer liep het mij dan het ultieme? Ja, dit is, qua opkomst is het fantastisch. Zelfs voor Jondal Thomasson is het net vast te stellen dat zoveel mensen de moeite nemen om de eerste training te bezieken. En hij had toch bij AC Milan, Newcastle United, VfB Stuttgart en Villarreal het 9 mei maken. Het komt vol van beide. Ik weet niet hoeveel mensen, maar wel ontzettend veel mensen. Het is natuurlijk altijd wel leuk. Dus de verwachting bij Feyenoord is groot. Een grote club, ja, dan zie je ook de mensen blijven de club steunen. Ja, hoeveel zou het er geweest zijn? Geen idee, maar wel veel te veel. Te veel? Ik schrok me bijna kapot, maar dat is wel mooi. De nieuwe onkeep, Jondal Thomasson, is trouwens de enige in de Feyenoord-selectie die het al eens jeder maar Gert-Jan Verbeek werken heeft. Al is dat al wel, Fjetje Nielien. Ja, die is KM in 94 en toen wie ik net stop met voetballen. Dus ik heb de kerk net met voetballen. En toen ben ze begonnen in de belofte, maar heel kort, want hij was ongelooflijk goed. Toen heeft zijn zoontje debuteerd in het eerste elftal, na 3 maanden of zo. Verbeek is officieel op 1 juli begonnen bij Feyenoord en hij jocht het hem nou volslaan op zijn nieuwe avontuur. Al zeg hij deze week nog wel even vreemd op van de transfer van Miki Soleimani naar Ajax. 16 miljoen, geloof ik. Dat is nogal wat. Dat is nogal wat. Misschien is het ook nog iets meer, want Heerenveen ken ik. Die is nogal wat geheimzinnig om transfersom. Is dat misschien nog met Van der West om Soleimani toch naar de Kuip te halen? Oh, ik dacht niet transfersom. Nee, ik heb uiteraard aan het eind van het seizoen heb ik wel praat met Soleimani, ook om zijn blessure. Wat er nou zoetwaan, wat er met waan. Niet dat ik zei tegen hem wat daarmee waan, want wie ben ik om dat hem voor te houden. Maar ik heb hem wel tegen hem zijn van, wees verstandig, kies een club uit. I'm game, dat hij zeker weet dat hij mee spelen. Want als een jongen in een grote selectie terechtkomt op zijn leeftijd en hij speelt te min, ja, dan is het hartstikke zonde, want dan staat zijn ontwikkeling toch stil. En Ajax wil hem heel graag en ik denk dat hij ook wel bij Ajax past. Waarom nou de eerste training? Een training die trouwens net eens te volle voorstelt. Het is meer een soort van feestelijke presentatie van de spelers en technische staf. Toch is Verbeek blij dat het seizoen nou eindelijk begonnen is. Dus op een gegeven moment dan heb ik wel zoiets van heel veel praten over voetbal is leuk. Maar hetzelfde waan is het toch wel het allerleukste. Na oorloeren dan zit de eerste training erop en dan kan de confetti weer oprommen worden. Maar we moeten nog wel even waarom komen op dat spandoek dat Verbeek knock-out gaat. Er is namelijk een nuance onbracht, want dit spandoek hing het een jonken. De Bulldog en Verbeek, beiden met een blauw eeg.